staat er gereed. Epke Zonderland, TSH, Heerenveen. Dankjewel, Epke Zonderland. Epke Zonderland, ja, voelde toch wat spanning van die hoor, want ja, het wie toch voor het eerst, want zie je man, werd eens een keer een wedstrijd. Ja, klopt. Ja. Heel lang niet in wedstrijd dienen, maar ik vond namelijk de voorbereiding heel kut geweest. Ik heb tot wel weekend alleen hier redelijk druk programma met mijn studie, wie ik coachschap aan het trainen in het ziekenhuis. Ja, dan komt het net echt aan hele goede training en dan merk ik op het einde was best wel verwurrig. Dus de kwaliteit van de trainingen wie net heel heeg. En de laatste weekend hier ik wat meer rondte en dat ik dan ik wat nodig om een paar keer die oefeningen tot te kennen nemen. Maar ja, goed, het is best wel onzeker. Wie weet wat in vorm is op Sendai en het is toch maar even omschakelen op een oortastel. En dat op Bergen ging fantastisch. Ja, en toen voelde ik wel een druk van mijn schouders en ik was iets van, nou ja, conditioneel ben ik er wel. Maar op rekstuk merkte ik wel dat de feeling zeg maar, voor de vering van de stok en dergelijke, ja, dat is wel wat fut. En dat, ja, daarvoor moest heel vaak die vluchtelementen om wat weer goed te krijgen. Maar op het moment, dan komt de hal in en dan het applaus van de meesten, is dat echt iets misschien wat mist heeft? Net met die mis, maar het is wel heel erg leuk dat het inderdaad dat als een groot toernooi is. Het is heel wat anders dan 4 violin. Toen wie het vaak in een Lietse turnhal en ja, wie voornamelijk de meeste publiek, familie en vrienden volgens mij. Maar nu is het echt een mooi evenement en de tribune zit er vol en ja, het is hartstikke mooi om je te kunnen turnen. Ja, wat heeft de oude 110 maand eigenlijk die? Ja, vooral dus met die coachkappen van die studie, ja. Maar via direct al je plichtplegingen en lintjes erop knippen? Ja, ik wil voornamelijk in het begin wat meer. Toen moest ik mijn onderzoek aanmeisen. En toen weer wat meer rond te deffen en de training weer ik wat minder in het begin. Maar op een gegeven moment toen ik wat terug, ik heb zo'n druk programma met mijn studie en ik wil toch wel goed trainen. Dus toen is het wel volle minder worden met de plichtpleging. En ja, dat is ook wel nodig, want misschien ja, moet je focussen op 2 dingen en dat is al een hele uitdaging. Maar nog iets erbij, dan wordt het wel heel moeilijk. Ja, want als je het nou vergelijkt, dan wist je zelfs een Ierlien, zie je maar in de absolute topvorm in Londen. Ja. Op hoeveel procent is het nou dan, als dat 100% is? Nou, iets van 60%. Wel hoe de held. En ik heb het goeie in mijn basisniveau goed kunnen volhouden. En dan merk ik gewoon als ik goed uitrust ben, dan kan ik hartstikke lekker trainen. Maar het is inderdaad meer het programma dat het best wel druk is. Dat als het moment dat ik eerst train, dat de vermoeidheid er al wat in zit. Dus ik denk als ik zo meteen de rust heb, dan kan ik meteen al volle meer dwan in de trainingen. Nou ja, dan zal mijn conditie snel tan nemen. En ik denk dat ik in no time weer die vluchtelementen bijvoorbeeld weer kan trainen. Dus, ja, dat mat ik, want dat was wereldkampioen worden. Precies, en dan sta je man. Dus dan moest die eerste man is echt nodig om ja, die elementen los heel vaak te doen. En eigenlijk was de laatste 2 man heel veel oefeningen draaien. Dus ik heb net tijd om te verliezen meer. Nee, want dat WK dat is al haast. Dat is eind september, begin oktober in Antwerpen. Ja. Ja, dat is de enige die er nog net is, hè? Die gouden medaille op een WK. Nee, klopt. Ja, dat is het enige wat ik nog net heb bereikt. Gouden medaille op de wereldkampioenschappen. Dus het is ja, wat dat betreft een heel groot en serieus doel wat ik heb.
En ja, voor die kant is het wel apart dat ik nou voor het eerst een lange tijd de focus op mijn studie heb gehad in plaats van op het turnen. Maar ik denk dat het in mijn situatie wel goed is geweest, omdat ja, dan moest die kop ik wel een beetje leeg krijgen om er vol voor te kunnen gaan. En als ik met 10 terug ja, dan bloed ze op een heel niveau wat teruggaan. En dan ik is beter inderdaad even focussen op mijn studie en om nou even fris de zin aan te gaan. En nou 2 nationale titels erbij. Ja, toch mooi. Ja, ik ben heel blij ermee. En voornamelijk mijn oefening op Bregen, want dat is het is wat ik heel serieus neem voor de komende jaren. En daar hoop ik mijn moeilijkheid om mee te krijgen. Om daar eigenlijk op wereldniveau mee te kunnen doen. Dus dat viel ik wel heel goed, dat ik daar maar zo'n korte voorbereiding toch heel goed doorheen kom.